Ben je aan het filmen? Ja. Zo, nou, wij hebben perfecte time. Dikke storm tegen, enorme stortbui. Dikke onweer en we liggen nu te wachten voor de sluis om naar Honfleur naar binnen te gaan. Dus ja, dat was het eigenlijk. Maar nog steeds alles goed. Ja, alles is goed. We hebben weer een goede landing gemaakt hier, zonder schade. Dus dat is altijd goed. Maar de timing kon beter. We hadden echt alles tegen. Maar nou ja, we zijn er toch weer gekomen. Dus nu liggen we hier in de stortregen. Er groeien allemaal plantjes op de sluisdeur. Nou ja, ik ga gauw naar binnen, want het is echt pest weer.